Maastrichtse cultuur is... Maastrichtse cultuur is wat je hier ziet. Midden op de markt. Hier worden oude verhalen nog opgehaald. Oude liedjes gezongen. Een tuutfriet met saus en mayonaise. Cultuur en kunst. Reuze optocht. Gezelligheid. Carnaval vieren. Spas. Streekse leven. Verschillende muziekstijlen. Ik vind Huub Anians heel leuk. Carnaval. Maastricht, dat moet je proeven. Altijd samen zijn, gezelligheid. Dat is alles wat je hier ziet. Van studenten die vanmiddag optreden met Spaanse muziek tot en met Sishoem. MBV. Maastrichtse taal. Muziek, geneten. Dansen met Dansco Reality. Ook zoals salsa dans aan de Maas. Beppie Graf. Dat is gewoon dat alle mensen lol hebben en wat ze doen. Plezier, ja, gemütlichheid. lekker eten, drinken, feestje bouwen. André Rieu op het Vrijthof. Evenement. Muziek, van alles. Carnaval. Overdracht van oude gebruiken. Wat leeft bij de lui. Maastrichtse erfgoed. Open met elkaar zijn en gewoon een hele mooie tijd samen. Dat is Maastricht.